weer dag spannend. Vind je? Ja. Valt om mij uur. Ja, de worst toch beneden naar lui, hè? Als er zo'n mooie schildering is met twee proostende mensen, dan zou ze zeggen van, hier wonen echte Limburgers. Tenminste, Bourgondiërs. Een goede ochtend. Dag mevrouw. Hallo. Bas van der Zwaan, L1, programma Onderweg. Ja, goeiedag. Kent je het? Eerlijk gezegd niet, maar... Nou, dat maakt helemaal niet uit. Oké. U spreekt ook geen Limburgs? Ik spreek geen Limburgs. Maakt ook niet uit. Wij maken een programma waarbij wij kriskras door de provincie rijden. Ja. En als we ergens een bepaalde trigger zien, dan proberen we met de mensen een gesprekje aan te knopen. Dat kan. En in dit... Oh, dat vind ik al heel fijn. En de muurschildering, dat was de trigger in dit geval. Leuk, hè? Ja, enorm leuk. En dan, ik zeg net tegen die jongens, dan denk ik bij mezelf, hier wonen Bourgondiërs. Ja, Ja, klopt ja, dat? Dat klinkt bekend, ja. Ja, dat heeft wel wat. Maar hoe kom je erbij om dat te doen? Ja, hoe komen we daarbij? We zijn toen op een vakantie in Sevilla zijn we geweest. Daar hebben we vergelijkbare muurschilderingen gezien. En toen kwamen we thuis en hadden we daar die witte muur. Dachten we van, wellicht kunnen wij daar ook wat mee. En een oud collega van mijn man, die heeft altijd tekenles gegeven op school. En toen was de vraag natuurlijk snel gesteld van, wil je dat voor ons ook doen? En dat was geen probleem. Hoe lang heeft hij erover gedaan? We hebben daar even gezeten met een lamp, weet je, om de omtrek te bepalen. En toen was het in feite In kleur. in kleuren. Het uitzoeken van de kleur grijs was nog het meest, hoe noem je dat? Tijdrovend. Tijdrovend. Om het eens te worden over de juiste kleur. Ja, hij had daar bepaalde ideeën over. Ja. Hey, een campertje voor de deur, dus Ja. u was toen ook in Sevilla met de camper? Nee, we zijn toen naar Sevilla gevlogen. Ja. Maar met grote regelmaat gaan we met de camper, ja. Met grote regelmaat. Ja, toch wel een paar keer per jaar. Uw man zat ook in het onderwijs? Mijn man Zit? zat in het onderwijs, ja. En ik niet hoor, maar Wat voor vak, wat voor les gaf hij? lichamelijke opvoeding. Sportief. Sportief. Sportieve man. Ja, hele sportieve man. Dat is hij nog steeds? Jawel. Ja? Jawel, ja. Zeker. En u draagt het WMC kennelijk een warm hart toe. Zeker weten, zeker weten. Want? Muziek is heerlijk om naar te luisteren. Om zelf te maken zou ik leuk vinden, kan ik niet. Maar ik heb wel jarenlang in de harmonie een steentje bijgedragen als secretaris. Dus toen, Aha. ja, dat heeft wel mijn hart, moet ik zeggen. En de harmonie was ook de harmonie hier? Ja, hier de harmonie van de gracht, Sainte-Marie. Harmonie Sainte-Marie. Die was mijn... ja, daar had ik mijn hart aan verloren, zal ik maar zeggen. Dat is heerlijk. Maar dat is nu niet meer zo? Nee. Ik heb 12,5 jaar die functie vervuld. En toen vond ik eigenlijk wel dat er nieuwe mensen mochten komen. En dat is ook gebeurd. En dat is ook prima, denk ik. Gaat u nou ook het WMC bezoeken of heeft u dat al gedaan? We zijn op de markt al een paar keer geweest, ja, vanaf donderdag. En we zijn ook van plan om een aantal concerten bij te gaan wonen. Ik weet niet helemaal uit mijn hoofd welke dat zullen zijn, maar het is wel de bedoeling. En sowieso op de markt of in het stadspark, dat zijn leuke plekken. Ja. Er wordt wel eens gezegd over Kerkrade, er is niet heel veel te doen. Is het WMC iets wat Kerkrade echt nodig heeft? Ik vind van wel. Dat is, als je dan ziet hoeveel mensen er dan ineens wel op de markt zijn, terwijl als je normaal gesproken op een doordeweekse dag 's avonds eventueel op de markt bent, vind ik het jammer, want het is natuurlijk net zo'n leuke plek als anders. Behalve dan dat er nu veel muziek is en ja, reuring zal ik het maar noemen. Gebeurt het wel eens dat er mensen aanbellen voor wat betreft die... Nee? Nee. Wij zijn de eerste. Jullie zijn de eerste, ja, die echt aanbellen. Wel veel commentaar op gehad overigens hoor, maar dat dan meer als we buiten waren of zoiets. Dan, Maar toch wel positief? ja, hopelijk? zeker positief. Ja. Zeker positief. Ja. Open haartje? Open haartjes, ja, 2. 2?
Buiten ook nog één of zo? Of? Ja, ook nog. Dan zou het er 3 zijn. Ja. Nee, Oh. we hebben 2 binnen en eentje buiten dan. Ja, en wie is dan... Vonkeleer? Dat is mijn man over het algemeen. Ja? Ja. Die houdt wel van fikkie stoken. Die heeft er groot plezier in. Ja. En als u nou onderweg bent met het campertje, is dat dan ook het romantische beeld van ergens in the middle of nowhere en een kampvuurtje? Nee, dan gaan we toch wel heel braaf naar campings toe, omdat het toch ook wel, vind ik... Ik was voordat ik hem leerde kennen helemaal geen kampeerder. Maar nu, ja, sinds de camper er is wel, maar ik hoef niet echt in the middle of nowhere in een bos of wat dan ook. Dat trekt me niet zo. Wat is voor u de charme van kamperen dan? Het feit dat je kunt gaan en staan waar je wilt, dat vind ik dan wel heel plezierig. We hebben achterin dan een scooter voor de wat, zeg maar, romantischere toertjes. Want als je met de camper onderweg bent, dan ga je natuurlijk niet, zeg maar, elke dag opbreken om met de camper naar de stad te gaan. Dat is niet, vandaar dat we dan de scooter hebben. En wat voor een kampeerder bent u in de zin van, bent u het liefste op uzelf? Of bent u toch wel het type wat makkelijk contact maakt met andere mensen? Nee, we zijn over het algemeen redelijk op onszelf. En niet in een negatieve zin, maar niet, nee. We hebben wel een keertje, zeg maar, toen wij nog geen televisie aan boord hadden en het was voetbalkampioenschap, bij een aantal buren gezeten, maar dat verder niet echt. Nee. En u neemt een goed boek mee? Ik lees graag, ja. Hoe lang kent u uw man al? Ik ken heel lang al, maar we zijn in 2009 zijn we getrouwd. Maar ik ken hem al veel eerder. Veel langer, zo moet ik het zeggen. Dus dat kamperen is pas echt laat? Het is vrij laat gekomen, ja. Maar hij heeft me daarin weten te overtuigen, zal ik maar zeggen. Ja. Hoewel het niet betekent dat we niet meer andere dingen doen, hoor. Ik bedoel, Airbnb is geweldig. Een van mijn dochters woont in Amerika, dus dan ga je ook niet met de camper heen. En dat komt er allemaal nog bij. Hoe oud zijn de dochters? Of althans, u heeft 2 dochters? Nee, ik heb 3 dochters. 3 dochters? En een zoon. En mijn man heeft een zoon en een dochter, dus... Hi. Morgen. Smakelijk. Dus 6 kinderen? Ja, samen hebben we 6 kinderen. Ja. Hoe hou je dat allemaal bij? Ja, dat is niet zo vreselijk moeilijk. Nee? Dat werkt vanzelf. Kleinkinderen? 5. Ja. Hoe hou je dat allemaal bij? Ja, die wonen gelukkig in de buurt. Oh, gelukkig. Op eentje na, maar nee, dat gaat helemaal prima. En hoe is dat voor een moeder als je dochter in Amerika is gaan wonen? Ja, dus in eerste instantie is het even wennen, maar dat gaat dan toch wel vrij snel als je ziet dat ze het daar naar haar zin heeft. En en op enig moment gaat je dochter trouwen en dan gaat ze sowieso je leven uit, als ik het zo mag zeggen. En als ik dan zie dat ze blij en gelukkig in Amerika is, dan is dat prima. Met een Amerikaan getrouwd? Met een Amerikaan getrouwd, ja. En hier een heer leren kennen vanwege het feit dat hij als militair hier in Brunsum gestationeerd was. En dan heb je weinig keuze meer als moeder en vader. Hè? En militair is hij nog steeds? Nee, hij is sinds een jaar of 3 is hij uit het leger. En dat vind ik ook wel een rustige ja, hè? Ja, dat vind ik wel prettig. En hebben zij ook kinderen? Zij hebben een zoon, ja. Die is 10. Ongeveer 10, bijna 10. Ook een leuke leeftijd voor een oma, hè? Ja, nou maar goed, ik zie hem nog wel eens. Ik bedoel, dat is het probleem niet. Maar om nou de hele dag bij mijn kleinkinderen te zitten, dat is ook niet waartoe ik op aarde ben, zal ik maar zeggen. Nee. Het is heel leuk en het is ook heel fijn, maar het hoeft niet elke dag en verder prima zo. Wat zijn uw passies in het leven dan? Ja, van alles. Ja, dat kan ik niet zomaar opnoemen. Dat kan ik niet zomaar opnoemen. Ja, de deur is aan het klepperen bijna. Dus. Maar wat doet u graag? Behalve lezen? Muziek? Nee, muziek luisteren, ja. Muziek luisteren. Maar ja, een beetje
Ik weet niet precies wat ik heel graag doe. In de winter is dat misschien breien en in de zomer is dat in de zon liggen of zwemmen. Of het ligt er een beetje aan. Tuin af en toe. En, ja, dat is het wel zo'n beetje. En die man is nu aan het sporten? Nee, mijn man is in onze badkamer bezig met het ophangen van de spiegel. Oké. En u stond dat Ik stond dat te helpen, ja. Ja. Oh god. Ja. Dus als we nu glasgerinkel horen, dan is het onze schuld. Ja. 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 Dan houden we u daar niet langer vanaf. Oké, dan zal ik hem weer gaan helpen. Ja. Heel hartelijk dank. Graag gedaan. En ik hoef niet precies te horen wanneer, maar staat het volgende tripje al gepland? Ja. Het staat al gepland. Eind augustus. En wat is dan de bestemming? Richting Kroatië, Slovenië, Budapest wilden we ook nog even aan Praag en zo. Dus. Mooi. Het is die kant op en we hebben tijd genoeg, dus dat gaat vast lukken. Nou, heel veel plezier. Dankjewel. Daar. Dank je. En hier toch, hè, mag ik aannemen. Ja. Op het WMC ook. Hij hangt er een beetje ongelukkig bij. Ja, nou ja, goed.